John, hoe frustrerend is deze nederlaag hier? Ja, enorm. Je zit in een moeilijke fase met het team. En je past een beetje je speelstijl aan. Geef de eerste helft weinig weg. Tweede helft eigenlijk uit uit de situatie waaruit zij scoren. Is heel lastig. Je probeert nog heel veel aanvallen te brengen. Maar wel een teleurstellende wedstrijd. Weer viel die bal steeds net niet goed, hè? Ja, nou ja, wat je zegt, soms moet je ook een beetje geluk hebben, maar... Hebben wij niet op dit moment. Nee. Ja, het is lastig. We moeten bij elkaar blijven als team. We hebben gevochten voor wat we waard zijn. Wat ik zeg, helaas dat die goal zo ongelukkig valt. Maar goed, we moeten bij elkaar blijven en we moeten kaart knokken voor elkaar. En dan hopen op betere tijden. Ja, want hoe kom je uit de hoek waar de klappen vallen? Ja, je kan niet meer door elkaar uitwerken. Bij elkaar blijven, elkaar steunen. En uiteindelijk moet de tijd keren en moeten we wedstrijden gaan winnen. Even over jezelf. Je mocht weer starten. Een beloning. Ja, natuurlijk. Een tijd geleden. Maar goed, je traint altijd keihard. En dit was een beloning dat ik nu mocht starten. Ja, en dan hoop je belangrijk te zijn voor het team. Al met al, als je een nederlaag leidt, dan heb je daar behoorlijk de pest in. En dan is zo'n basispas ook weinig waard. Maar goed, het is wel fijn om weer te starten in een wedstrijd. Hoe heb je die wedstrijd beleefd vanuit je eigen perspectief? Ja, ik had het gevoel dat ik vooral de eerste helft wel oké in mijn spel zat. Kon hier en daar tussen de linies komen, vrijkomen en het spel verleggen. In de tweede helft eigenlijk na die 0-1 verandert het de speelstijl. En willen we met snelle buitenkanten spelen. Ja, en dan is het ergens een logische keuze dat hij iemand anders erin brengt. Het is jammer dat die bal net niet goed viel. Hè? Toen, je had toch een paar gevaarlijke standaard situaties. Ja, dat is het. Maar daar moet je ook een beetje geluk mee hebben. Daar train je gewoon 3-4 dagen op in een week. En uiteindelijk moet je er ook een beetje geluk mee hebben dat hij goed valt. En de eerste helft hadden we nog Nick die een kobbel had. Als hij dan een keer goed valt, is dat wel een beloning. Maar dat bleef helaas uit vandaag. Wat voor gevoel gaan jullie nou de interlandbreek in? Ja, met een rotgevoel natuurlijk. Ik bedoel, dit was wel een goed moment om een winst te pakken. We weten dat AZ een goede ploeg heeft. Het is voetballend goede spelers. Maar goed, je speelt thuis. Je hebt wat aangepast. En dan wil je alles geven. En dan wil je uiteindelijk met de winst naar huis gaan. En uiteindelijk gebeurt dat niet. En dat is wel enorm balen. Tot slot, is het een plusje dat je nu iets meer tijd hebt om je te prepareren voor PEC Zwolle uit 24 november? Als ik voor mezelf spreek, als je een nederlaag leidt, dan speel ik het liefst morgen weer een wedstrijd om een goed gevoel te creëren.